आपका विशेष संदेश संदेश जो आप सुनने के लिए बैठे हैं रेडियो के सामने, हमारा वेबसाइट के सभी सुनने वालों और खास करके जो हमारे प्रदेश में हाँ वो भी और सूरीनाम के हर एक जनताओं को मैं यहां से अपना आदरवर्ष पेश कर रहा हूं। आज एक जैसे आप जानते भाई जी एक प्रोटेस्ट आक्षी था, एक प्रोटेस्ट आक्षी सिब्रानो पिकेई, ये अपना दूसरा आक्षी ने किया है सूरीनाम में। सिब्रानो पिकेई की फर्क ने नहीं था लेकिन वो कुछ लोग लेकर के प्रोटेस्टर किया है। आप तो जानते हैं कोरोना के समय है लेकिन फिर भी ये कुछ लोग लेकर के सड़क पर आया है, आक्षी किया है टीडे तमारा विस्त्रीगो बोरोफारा। समझ में आते कि महंगाई के लिए, महंगाई जो है देश के अंदर में, इसी कारण से ये आक्षी ये किया है कुछ लोग के लेकर के और जाकर के नेशनल असेंबली में, नेशनल असेंबली में नेशनल असेंबली का फोर सीटर मरीनस बी के एक पिटीशन दिया है। आप तो जानते हैं कि देश के सरकार ने लोगों से कहा है, लोगों से कहा है कि ये मामला जो है गरीबी के मामला वो इस वक्त बातचीत कर रहा है। और आप तो जानते हैं कि पुराना सरकार बहुत से कर्जा लिया सूरीनाम में, तो इस वक्त सरकार इंटर नेशनल मॉनेटरी फंड्स IMF से उन तमाम कर्जाओं के बारे में बातचीत कर रहा है, उसको सुधारने के लिए, हेयर स्केकिंग के लिए, क्योंकि जो पैसा सरकार ने लिया है कर्जा बेल्टलैंड में, खाली रेंट अगर आप जोड़ेंगे तो सरनाम की जनता वो रेंट भरते भरते सालन हो जाएगा। इसलिए सूरीनाम का रखेरे का विचार है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स जहां पर मिलियन के हिसाब से पैसा उधार लिया गया है वहां पर हैंडशेकिंग, मतलब कि फिर से बातचीत करते हुए, ताकि वहां के अगवाकार लोग सूरीनाम के सरकार के मौका दे कि वो जो बनल है शर्तें उस शर्त को सुधारे ताकि सूरीनाम के सरकार को कुछ और मौका मिले ताकि वो विचार करके और इस पैसा को धीरे धीरे अदा करे। तो तीन रोज ये बात रहेगा इस कंप्लेंट फन फेफन ट्विन तक यानिवारी तब एनमेट फे फिवरीवारी न IMF से बातचीत सूरीनाम की सरकार कर रहा है। प्यारे प्यारे जनता, टक्सासी ओली फेल्डन ब्लॉक 58 टोटल बताओ 100 मिलियन अमेरिकांस डॉलर फॉर गिगांटिस प्लेटफॉर्म्स। ये टक्सासी जो ओली फेल्डन पर किया गया है भाई जी, आप तो देख रहे हैं कि ये 100 मिलियन अमेरिकांस डॉलर यानी ये लोगों ने खर्चा किया और वो प्लेटफॉर्म तैयार करने के लिए। तो ये सब बात होने लगा है। अपशी कॉर्प्स इस वक्त भी अपना सब पैसा के बारे में जिक्र कर रहा है लेकिन ये सब तेल जो निकलेगा तो 2025 के बाद, 2025 के बाद ये पैसा, ये तेल हमारे किश्त वहां से निकलेगा या निकाला जाएगा। ओली मस्क पेयन ये काम करेगा लेकिन अभी नहीं भाई जी। प्यारे प्यारे जनता, एक समस्या जो हम लोग पहले इसके बारे में जिक्र किए थे, अखबार में इस खबर को लोग छापे हुए थे, एक ओपा के बारे में, ओपा क्रियोन के बारे में, ओपा क्रियोन के बारे में जो सेशन सेस तक यार है उनके बारे में इल्जाम था कि वो अपना नतनी को रेप किया, 12 साल के नतनी को रेप किया
और वो स्वांगर हो गई और धीरे धीरे पता चला अथो स्वांगर मेष। जैसे आप जानते हैं कि वो बच्चा पैदा कर दी है। प्यारे जनता, यह मामला बहुत घबराहट वाला मामला था कि लोग ने सोचे कि एक ऊपर ने ये क्या, ये कैसे ये गुनाह कर सकता है। प्यारे जनता, ये छोटी बच्ची हट मेश दैट इंटेंशन इज बफालन, हट मेश दैट इंटेंशन इज बफालन। रेक्टर ने पब्लिक छोड़ करके रात कामर में इस छोटी बच्ची से बातचीत की, पूछताछ की, लेकिन ये बच्ची बार बार ओपा के नाम लिया। सभी परिवार बड़ी दुखी थे इस बात से, बहुत दुखी थे। सब लोग ये क्लियोन पर काफी नाराज थे। प्यारे जनता, अब जो रक्साल में रेक्टर ने डीएनए ऑन द सुख के बारे में जब जिक्र की है, डीएनए ऑन द सुख werden voorgehouden waren de moeder en alle aanwezig in de rechtszaal met stomheid geslagen. Opa Klion bleek na DNA-onderzoek helemaal niet de verwekker van de inmiddels gezond ter wereld gekomen zoon te zijn. Aarzelend gele kabate. इस बच्ची को किसी ने भड़काई है, इस बच्ची को किसी ने गलत बात बताई है शब्द बोलने के लिए। जब ये DNA ऑन द सुख हुआ तो पता चला कि ये बच्ची जो एक बेटवा पैदा की है वो इस ओपा के नहीं है। हेट ऑन द सुख onomstotelijk uitgewezen dat het 12-jarige meisje niet door haar opa Klion, maar door een nog onbekende man is bevrucht. Pyare janta, hamare Surinam ke janta, aise aise kitne log ladkiyon ko galat baat samjhate rehte hain badnaam karne ke liye, opa Klion ka badnaam kiya gaya, isi karan se ओपा क्लियोन चुपचाप था। उनका यही कहना था कि DNA ऑनदेशु करवा लो, DNA ऑनदेशु करवा लो ना। प्यारे भाइयों, अब जो हमारा ऑफिसी फॉर यूस्टिसी है, ऑफिसी फॉर यूस्टिसी नियामत, अब ये DNA के मामला जो जिक्र हो चुका कि क्लियोन ये मामला से दूर है, अलग है, तो अब ये असली मुजरिम का तलाश होगा, असली मुजरिम का तलाश होगा। भाई जी, रेक्टर दिन का नानू क्लियोन को रिहाई कर दिया है, ओपा क्लियोन को इंतकराल फ्रेगस्प्रोकन। समझे भैया जी, हर एक इल्जाम से इनको अलग कर दिया है, क्योंकि ओपा क्लियोन भी वो इस बात भी सुन करके घबरा गए थे भी कि ये मामला क्या है। तो भाई जी, अच्छा बात है, बार बार हम लोग ज्यादा तौर पर बुढ़ाओ लोग पर हम इल्जाम लगाते रहते हैं, लेकिन हकीकत में ऐसे ये बात नहीं है। एक मामला सुनो भैया जी, लेकिन ये मैं डरवाने के लिए नहीं कहता हूं, ये मैं चौंकाने के लिए भी नहीं कहता हूं। द ग्रोथ वैक्सीनेशन कंपेन इन द खशिदनेस इज बखोनन। दुनिया की बात हम कर रहे हैं। मेयर दान फीरम फेर तक मिलियन डोजन जैन टू खदीन
in 51 landen. 51 landen. Chawalis miljoen dozen. Pyare bhaiya, ye to sahi baat hai ki sab deso mein ye sab dawai shuru ho chuka hai. Vaccinatie campagne ke baat hum kar rahe hain. Lekin ab jo baat hum bolne ke liye ja raha hoon, aap ye is baat se darna nahi. Ghabrahat ke baat hai, lekin aapke liye sirf main ye sandesh de raha hoon. In Noorwegen echter zijn 33 bejaarden van boven de 75 jaar overleden nadat zij waren geïnjecteerd met het BioNTech vaccin. Bhaiya, bali dukh ke baat hai dada re dada. Noorwegen mein 33 budhwa log ko injection mila, yani ki vaccineer hua. Yahi BioNTech vaccin se na. To bhai ji, likha hai ki allen hadden al serieuze onderliggende gezondheidsproblemen. Bhai ji, 33 log ko spuiti mila hai, lekin ye 33, ye 33 in tino is sab ka dehant ho gaya hai. 33 dudan. Lekin bhai ji, ye kaise hua hai ye to doctor log khud jante honge. Lekin ye vaccine bhi Suriname mein aa raha hai. Ye kaun sa merek hai, kaun desh ka hai, ye Suriname ka regering aapko iske bare mein zikr karega. Overledenen na toediening vaccin 33 bejaarden, ye Noorwegen mein in logon ka maut ho gaya hai. In kuch spuiti mila hai aur 33 ke maut ho gaya hai. Bhai ji, ye de verhoging van de subsidie, de bus- of boothouders ko, de nationaal vervoerbedrijf me, yelo mila hai, pyare janta, minister Albert Jubitana, zikir kiya hai, na? Ondervoorzitter van de organisatie van boot- en bushouders in Suriname, wo kehte hai ki 1 november se, ek concept indien kiya tha, taake wo log ko paisa mile. Verhoging mile, paisa mile. Lekin abhi tak ye koi sanesh nahi paya hai. To ye baat jo hai, verhoging subsidie bus and boat holders NV nog steeds niet goedgekeurd. Yani minister ko Albert Jubitana ko goedkeur karna chahiye tha. Lekin wo log ne intezaar kar raha hai. Benzine prijs chahar gayi hai. Har ek cheez ka prijs chahar gaya. Brandstof aur sab kuch. Lekin ye jo verhoging ke maang kiya tha ye log ne concept indien kiya 1 november se, abhi tak regering iske bare mein zikr nahi ki hai. Janta, aap sahit wo samasya jo maine aapse kaha tha ek militaire ke bare mein, militaire Donovan Manhoef apne saga beti Shirley Manhoef 8 saal ke mir unka hatya ki aur apna apno bhi atma hatya kiya. Ye para mein hua hai, dono lash mil chuka hai. Aap to samajh sakte hai bhai ji ki Donovan Manhoef jaise beti ko le gaya, tha, somwar ko inhe wapas lautana chahiye tha. Jab budh ko is bachchi ko nahi lauta rahe, nahi lai, to ye log ne for missing ke baat likhwa diya akhbar mein. Donovan ne is bachchi ke maa se phir baatcheet ki, dhamki diya ki wo apne aap ko aatmahatya karega, aur bachchi ko bhi log ne vishwas nahi kiya tha. Shirley Manhoef ko ek aakhri tasveer bheja tha unki maa ke liye, wo jahan jungle tha usi jungle mein baitha karke ghaas ke beech mein na,
एक तस्वीर खींच करके उनकी मां के लिए भेजी हुई थी। प्यारे भाइयों, ये दुख की बात है कि अब शेर अली का लाश भी मिला है और अब लोग ने यही बात सोच रहे हैं कि अंत्येष्टि क्रिया करने के वास्ते। अफसोस की बात है, बाप तो मर गया जहर पी करके, शैली मानव को भी हत्या की, दोनों लाश मिला है और दोनों लाश उस तरीका से मिला जिसके बारे में हम लोग बोल नहीं पाएंगे। जब दो जगह पर ज्यादा से ज्यादा टिंगी फोरो आसखीरन जुटा था तो मनुष्य ने देखने के लिए गया कि वहां क्या है, क्या मामला। तो दो लाशें जहां आसकिरन अपना काम बहुत दूर तक कर चुका था। भाई ये दुख की बात है, बड़ी दुख की बात है। अब ये परिवार को चाहिए, दोनों परिवार, एक मानहूफ जो दौनफन मानहूफ और उनका बेटी, अब इन दोनों का अंत्येष्टि क्रिया परिवार के तरफ से होना चाहिए। ये बहुत अफसोस है, दुख की बात है। भाई जी, आप तो जानते हैं कि हर एक 25 फरवरी को श्रीनाम में नेशनल उत्सव मनाए जाते हैं, नेशनल फ्राइडा होता है 5 फरवरी को। लेकिन जैसे आप जानते हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन, एक कमेटी जो प्रेसिडेंट ने तैयार किया, कमेटी को बनुम किया आदेश देने के लिए कि ये 25 तारीख फरवरी को उत्सव के तरह मनाना चाहिए या नहीं, क्योंकि स्टेक्टर 8 दिसंबर 1982 चिट्ठी द्वारा रखे इसे चिरौरी की है 5 फरवरी को उत्सव के लेस पर से काट देने के लिए, उत्सव के लेस पर से हटा देने के लिए। खेन फेसदाख खेन नचुनाव दाख, ये 5 फरवरी बवीखेंग है या स्टेक्टर 8 दिसंबर 1982। भैया उमराव सिंह इसका प्रोसेटर है, स्टेक्टर 8 दिसंबर 1982 चिट्ठी भेजी सरकार को 5 फरवरी को नेशनल फ्राइडे के करार से हटा देने के लिए, यानी कि खेन नेशनल फ्राइडे। प्रेसिडेंट चंद्रिका प्रसाद संतोखी ने एक कमेटी को तैयार की है जो उन्हें राय देगा, ऑफिस देगा, समझे ना। क्योंकि बहुत से अपने जमाना के अपने रखेले के समय ये तारीख को नेशनल फ्राइडे ने किया। रोनाल्ड फिनिचान प्रेसिडेंट का विचार है, इस देश में गुनाह की गई है 25 तारीख को और इस देश में खून खराबा भी हुआ, इस देश में एक डेमोक्रेसी से रखेल को हटाया गया। प्यारे जनता, इसलिए प्रेसिडेंट फिनिचान के कहना है कि उस दिन तब उत्सव को नहीं मनाना चाहिए, श्री नाम के झंडा हाल स्टॉक रखना चाहिए। ये रोना फिनिचान पुराना प्रेसिडेंट का ऑफिस है। कनाडेस कमेसी वो मेरी से जेंदेन को मदद कर रहा है, क्योंकि एक प्रेस बरेक्स में दिया है कि COVID-19 पैंडेमिक ये ज्यादा फैल गया है श्रीनाम में, बहुत गांव में फैल रहा है। इसलिए जो क्लिनिकन है, अफकलीकन क्लिनिकन जो दूर दूर क्लिनिक है, वहां पर ये कनाडेस कमेसी सहायता देने के वादा दे दिया है, सहायता देने के लिए। जिस तरह से दर्पण कोरुनी क्वामा ला सामुतु सिपालिवीनी आला ला पादु पालुमे अपेटीना पाले लु टेपु के हम हकम, इन तमाम जगहों पर जहां पर फ्लिक टैक्स के द्वारा लोग भी पहुंच सकते हैं, वहां पर ये मेजी से
goed jo hai commissie van Canada financiën dega medicine link ko taki wahan ke janta ko yani madad mile. To ye sab baat pata chala tha aur aap tak pahuncha di gayi hai. Bhaiya ji, leden van het regio bijstandsteam, leden van het regio bijstandsteam RBT Paramaribo, ye sab Kerpalani ko giraftar ki hai. Aap chon gaye na? Ye Orlando Way alias Kapalani, na Kapalani, aise naam ekar hai. Orlando Way alias Kapalani, ha? Inko giraftar kiya gaya hai. Afi Java Straat, jahan par ye Kapalani, 200,000 SRD beimani ki hai. Yani loote hai. Dukaan mein ghus karke, ek ondernemer ka ye paisa loote hue hai. Kapalani, bhaiya ji. Orlando Way alias Kapalani. 200,000 ye paisa loote hain. Ye daku, Hochstraat aur Hochstraat ke kone par sipahi inko giraftar kar liya hai. Giraftar Kapalani ko giraftar kar liya hai. Ek samasya suno bhai ji. Salon huis mein ek arrestant chloor pi liya, chloor. Ye aatmahatya karna chaha. Pyare bhaiyo, ye aadmi ka giraftari hua hai. Ye beimani ki kis log ko isi karan se inka giraftari hua aur ye band hai jail mein. Hey nam chloor in. Jab baaki arrestant ne dekha ki ye chloor pi liya ab mare wala hai, to halla machaya. Purichi doodh inko pilaya. Aur jab doodh pilaya to ye chhat kar diya aur ye chloor bahar aa gaya. Ab sipahi bhi on the sook karega ki arrestant kyun marna chahte the. Ye baat ab on the sook ho raha hai. Ekaki Bonuman Ojua ko rihai kar de is rechter. Rechter Duncan ne jo politie ko ye log bulate hai, jo rapport ne banaya, politie bhi court mein nahi aana chahte hain. The police chief and the officer for justice zegt dat een politieman die deze zaak heeft onderzocht met allerlei smoesjes kwam over het onderzoek. De agent gaf onder meer aan dat druk te hebben, wagera. Ek to ye verklaring liya hai aur court mein nahi aata hai. Dusra baat, jo bachi kehti hai ki unhe bonuman, to dekhiye aar qadam ki unhe do martaba balatkar ki rape ki, wo bhi court mein nahi aati hai. Pyare bhaiyon, isi karan se bonuman ko rihai rakhte ne kar diya, bonuman ko chhod diya. Het slachtoffer vindt dat zij verkracht is, maar de man zegt dat zij zelf seks wilde. Ab sunlek pamasa mausi. Sunle. Bonuman Michael ke kehna hai ki wo apne maangat raha, isi karan se court pe nahi aayi. Samjhe to? Bas rehte bolo, ye baat hai. Bas rehte maare sa thori. Bole Bonuman ye makna hai. Ojha ko chhod diya. Ab hum aage aapko kuch batana chahunga. Ek bachi jo bank mein kaam karti thi, Shenaida M, 21 jaar, dheere dheere bank ke 81,000 Surinaamse SRD, ye Surinaamse post par bank ke baat hai bhaiya ji, ye paisa nikal liya, koi dekh nahi, jo koi jaan nahi paaye.
Shenaida, ye pasparbank mein kaam karti thi. February se September tak dheere dheere 81,000 nikal liya bhai ji. Ab to aap janat hai rest din ka naan hu. 12 hafta ke jail diya. Waarvan 4 voorwaardelijk. Approved tijd van 3 jaar. To aap janat hai Shenaida M. Bola ki wo paiswa lauta rahegi. To 81,000 se Shenaida 1,000 afloss kar chuki hai. De bedoeling is dat zij 1,000 per maand moet aflossen. 81,000 nikasis hai. Har ek mahina 1,000 paisa stort karega. Samjhe na kaki. Shenaida M. 21 jaar. Samjhe na. Bank mein kaam karti thi. Postpar bank. 81,000. Dheere se waha se nikal di. Ab jail mein. Lekin 1,000 mahina mein afloss karegi. Ek aadmi jiska naam hai Desmond Pay. 15 mahina ka sales taraf unhe mila. Hum aapko batayenge 20 November ko Desmond Pay van Itzika straat mein inhe sipahi giriftar ki. Inke paas us samay ek auto batray tha. Ye batray chori kiya Khonkhre straat mein. Sipahi kondushik se pata chala yeh sahi baat hai. Lekin rakhte nanu ke paas jab ye aadmi aaya Desmond Pay to wahan pata chala ki ye HIV basmet wala aadmi hai. Ye AIDS hai, AIDS basmet wala aadmi hai. Isi karan se dun ka nanu jo rakhter hai batray se chori ki batray ekhnar ko wapas de diya gaya. Aur Desmond Pay ko kal tot 1 jaar en 3 maanden celstraf voor het stelen van een autobatterij. Samen zeggen. Desmond Peiko 1 jaar en 10 maanden ke kaid ke saza. Aus inhe maloom hai rechter ko ki aadmi ko HIV bimari hai. To aise baat hai. Hum aage chalte bhai ji, hamare Suriname ke tamam janta, hamare Suriname ke tamam log, hai? Aur aise karke ek organisatie jiska naam hai No Mercy Group of Companies donaties diya hai. Ye donaties diya hai Schenking aan de regionaal ziekenhuis Wanika. Je hebt een dan die je hebt, je hebt een No Mercy Group of Companies, je donaties die je regionale ziekenhuis Wanika. En je COVID-19 bemaakt je dekkerke. Is dat directeur Rick Dhanai? Je daan diya hai isi kahish ko. Samjhe na? Waha ke gezondheids workers ke liye. Samjhe na? Jo patienten ko behandel kar raha hai. Na? To ye personeel ko jahan tak pata hai. And this group heeft hai mond kapjes. Face shields. Witte pakjes. Wo jo alcohol hai. Je sab daan diya hai. To ye achha baat hai. Jab organisaties log bhi taiyar ho jate hain. Jo personeel logo ko dekhbhal karta hai. COVID-19 patienten ko dekhbhal karta. Unhe jo kuch madad kar sake janta. To aapko karna chahiye. Jaise No Mercy ki ye group ne kiya. अब आगे चलकर के सुरीनाम के जनता
पता था कि ब्रांतवे निकेरी वहां लोग भी बसमत है, लेकिन अब पता चला है er zijn geen besmettingen bij de brandweer Nikeri, zegt de westelijke brandweercommandant Egbert Eijkman. Pierre Genta, isilie de minister Kenneth Amokshi waha maujud tha Nikeri mein, to waha ye besmetting ke baare mein sawal hua. Minister ko bataya gaya tha ki मेजर वर्कर्स को वहां बसमैट हुआ है. आइकमान ने मिनिस्टर को बताया कि यह बात सही नहीं है, ये इंफॉर्मेशन गलत है. एर इस खेन एंकल रीजन तट पानिक, क्योंकि वहां कोई बसमैट नहीं हुआ है. कमजल भैया जी, प्यारे प्यारे जनता, श्री नाम के तमाम लोग, आज जो मैंने कोविड 19 के बारे में यहां देख रहा हूं तो बड़ी दुख होता भाई जी कि 24 घंटे के भीतर में फैफन तख तक नया बसमेटिंग यानी कि यहां पर देखा गया है. फैफन तख तक नवा लोग बसमेट हुआ है. फैफन तख तक 24 घंटे के भीतर में, ये बहुत ज्यादा भाई जी. शायद आप सोच रहे कि ये सब दिलग्गी बात हो रहा, ये दिलग्गी बात नहीं है. फैफन तख तक लोग बसमैट हुआ, ये कहां से इतना लोग आते हैं, कहां कौन जगह से. इतनी दुख के बात है कि 107 फेयर तक लोग के मौत भी हो चुका है देश में, सूरीनाम में 107 फेयर तक, 107 फेयर तक ऊपर नहीं जो भाई जी. 11 इस वक्त इंटेंसिव केयर में हैं, 11 इंटेंसिव केयर में हैं. सेफ रन तख्त इसी के हाइस में गया है इस वक्त. 600 द्रियन सेफ तक एक्टिव. तो आप जनता, आप लोग के लिए ये बात मैंने भेज रहा हूं. और अगर आप मौन कप लगा करके चलेंगे तो आप बचेंगे और दूसरों का भी बचाएंगे, आप बचेंगे और दूसरों को आप भी बचाएंगे. यही कारण है कि हम आपको ये सब बात बता रहा हूं, समझे ना भाई जी. अभी मैंने कहा कि शिब्रानो पिकेई ने आक्षी किया है और जाकर के असेंबली के सभापति यानी मारिनस बी को प्रतिष्ठित दिया है. और ये भी महंगाई के जो समस्या चल रहा है देश में, उसके बारे में ये जनता लेकर के दाम पर आया हुआ है. उसके बारे में अखबार ने जिक्र की है कि ऐसा ही आक्सी ने स्टेफानो बेफिल भी कर चुका, मैसा नुइस भी कर चुकी है, सफीरा यसर भी कर चुकी है, अटेंसियो भी कर चुकी है ना. अब पिकेई ने शुरू किया है, पिकेई ने अभी शुरू किया है. कब तक ये करेगा पता नहीं, लेकिन आज ये जा करके और पेटीची दिया है नेशनल असेंबली में. बहुत जमाना से जैसे आप जानते भैया जी, तो जंदरेई पर वहां कुछ बदरेईफ है जो टैक्सी रेट लोग को लाते ले जाता है. बहुत जमाना से वो टैक्सी बदरेव, बकेंद टैक्सी बदरेव, सब लोग उनको जानते हैं ना. लेकिन पता चला कि अब वहां के बफेल रखें बदरेवन जो है युहान आदलो पैनल हाफन पर, वो लोग वो काम करके और टैक्सी भी चलाने लगा है. तो जो पुराना जमाना से वहां टैक्सी चलाते हैं, अब वो लोग का कमाई नहीं हो पा रहा है, है? इसी कारण से वो लोग शिकायत किए हैं कि बफेल रखे इस बदरेफन जो वहां पर बफेल रखे के काम जिनको करना चाहिए चंद्रई पर, तो उन्हें टैक्सी नहीं चलाना चाहिए.
इसी कारण से वहां के ताक्षी बजरायफन ने शिकायत की है, पुराना ताक्षी बजरायफन को वो लोग वहां पर बजरायफ में उनका नाम रजिस्ट्रेर है, वो लोग को पास मिला है, वो लोग को हैफ बोम खोलने के लिए समान है, लेकिन अब जब ये फैज खिल बजरायफन वहां ताक्षी चलाने लगा तो ये लोग की कमाई नहीं हो रहा है जैसे लोग सोच रहे थे। तो भाई जी ये बात भी बताना जरूरी था कि पुराना ताक्षी बजरायफन शिकायत किए हैं। भाई जी एक बहुत गड़बड़ बात है, अनकेन फन सही फन तीन मानदन फॉर ड्रॉकन इन पिट, भला बताइए नलिशो हाबो ये कल एक वाटर पिट क्वाकू गुरुंग में बुड़ जाने से देहांत हो गया है। पुलिस चीफ को संदेशा मिला कि एक लड़का एन यार एंड फेफ मानदन ये पानी में गिर गया है। प्यारे जनता आप तो जानते हैं कि ये समस्या सिपाही के हाथ में है, सिपाही ये मामला अब अंधसुख करेगा ना कि ये कैसे सब हुआ है। और तुझाने परिवार डर के कारण से तुरंत अंत्येष्टि क्रिया कर देता है, लेकिन ये बात अब अंधसुख होगा कि ये लड़का के मृत्यु कैसे हुआ है। एक लाश मिला भाई जी, बोक्समान साइट नन्ने खान सेस्तक यार के आदमी, इस आदमी का लाश, इस बोक्समान का लाश मिला है शर्माका के कष्ट पर। द फैमिली फंड फॉर मिस्टर बोक्समान साइट नन्ने खान ये जुक आक्सी जो किया था हेलीकॉप्टर के द्वारा, इसी खुदाई में शस्त्र यार एक बोक्समान इनका लाश देखा गया शर्मक्का के कष्ट पर। अब आप जानते भाई जी न्यू अम्स्टरडम के पुलिस चीफ जो है फोर बड़े देख कर रहा है समझे ना इस लाश को वहां से हटाने के लिए। बहुत अफसोस की ये बात है, हम सोच रहे कि इसके बारे में फिर हम आपको बताएंगे, ये लाश मिला है यानी कष्ट पर, बहुत बहुत अफसोस की बात है। हम लोग परिवार को शोक संवेदना और इनकी गमी में शरीक है भाई जी। भाई जी ऐसे करके एक भैया को हम तनी मुबारकबाद भी दे देगा ना, ये मुबारकबाद है वीरेश एस रामशरण, वीरेश एस रामशरण मास्टर इन साइंस इन फाइनेंस और अकाउंटेंट की डिग्री हासिल की है। भाई जी इनके मां बाप जो है प्रकाश और निर्मला रामशरण गौरी शंकर बधाई दे से, भाई बहन वे रईशा शिवन और शायर, और इनका कजिन जो है जेल वेर और जलेसा और पैतृस रामशरण भैया वीरेश एस रामशरण को बधाई पेश की है। हम लोग भी इन्हें बहुत से बहुत बधाई हम लोग दे रहे हैं। रापार एक्मी सर्विस वीरेश को बहुत से मुबारकबाद हम लोग पेश करते हैं। आगे आगे चल करके हमारे सूरीनाम की जनता, अब्रव रोकी में आग लगा मकान में, अब्रव रोकी में ब्रांकेट पहुंचा अनफरलाटन लाख बो होटन बोनिंग हेरमान स्टेनबर्ग स्ट्राट की बात है। हेरनेटर स्ट्राट तो अब्रव रोकी यहां रात्रि के समय इसमें आग लगा और ये जल करके राख हो गया है। मांसका पंचफरत कॉरस ब्रांकेट सूरीनाम वहां समय पर पहुंच गया था, लेकिन ये मकान सब जल करके भस्म हो गया है। देखिए ये मकान में कोई नहीं रहता था। मैं भी कुछ दिन पहले कहा कि काफी लोग जो नई जलांत में रहते हैं अपना घर द्वार यहां छोड़ करके चला गया है और कोई देखभाल नहीं करता है। इसी कारण से
in tamam makan jo chhod chhod ke log ne gaye hain koi na koi ko rakhna chahiye unko dekhbhal karne ke liye warna ye bahut afsos ki baat hai bhai ji bahut dukh ki baat hoga samjhe na pyare janta mere sarvajin bhi kehta hai er word niet zomaar faxe toegediend samjhe na to samenleving ko rakhere garantie deta hai ki ye wereld gezondheid organisatie WHO jo covid-19 vaccin goedkeur kiya hai wo sarkar faisla lega uske bare mein yahi kisi ko vaccin nahi milega sharir mein laga dene ke liye nahi aise nahi hoga aur aise karke aage chal karke bhai ji bahut tarah ke baat bhi raha hai ki लड़कन जो है नोलगर 18 यार रमदीन ने कहा नोलगर 18 फॉर आउस नोक नीट उसको वैक्सीनेट न किया जाएगा समझे ना कब ये वैक्सीनेशन कंपाइन शुरू होगा सुरीनाम में ये अभी तक रखेरिंग इसके बारे में फैसला नहीं दिया है लेकिन कम्युनिकेशन दिन सुरीनाम के द्वारा आप तक संदेशा पहुंचाई जाएगी तो ये मिनिस्टर ने कह दिया है हम सोच रहे हैं कि आज के लिए इतना बात काफी है ये जो दो घमसान खबर अभी हम आपको दिए हैं एक जो जिसका बोचमान का लाश मिला नन्हे खान जी और एक लड़का जो पेटी में गिर के मर गया ये हम लोग को इस बात से बड़ी दुख हुआ है इसलिए इन दोनों परिवार के गमी में हम लोग शरीक है और हम लोग आशा रखते हैं कि इन दिनों में इतनी मुसीबत के समय है हम इंसान को हर एक चीज पर ध्यान रखना चाहिए उठना बैठना कहां हम जा रहे हैं किस काम के लिए हम जा रहे हैं कौन सी के लिए हम जा रहे हैं इन तमाम चीजों पर हम लोग को बहुत से ध्यान रखना चाहिए भाई जी ये मौत के कारण से हम लोग बहुत दुख उठाते सुरीनाम में समझे ना कि दो आदमी जो डाका भी दालिस है उन्हें सिपाही गिरफ्तार की है द ड्रियन द रखियारख स्टेफन एर एंड सेसन द रखियारख अमी खे कल शाम तो दौरत में दोनों को गिरफ्तारी हुआ है ये लोग ने डाका दारी से भाई जी डाका दारी से चोरी की है और इसी कारण से ये दोनों को गिरफ्तार की गई है यानी कि ये सब अंदर देन चोरी करके और बेचे हुए भी है इसी कारण से सिपाही इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया है प्यारे भाइयों ये सब बात कहते हुए मैं आज सब लोग को शुक्रिया करता हूं वाला पास्त्रात नमती हत्तर ब्लूमंडल से श्रीमान राजन मारापेन सौख के साथ ये सूचना देते हैं मंगल यानी वारी के 19 तारीख 68 साल के उम्र में श्रीमान राजन मारापेन के माँ स्नेहा मारापेन के आजी वाला पास्त्रात नंबर 87 ब्लूमंडल के रहने वाली विधवा केवलावती मारापेन खेमोन की मृत्यु हुई है इन्हें लोग ज्यादा लाल के नाम से जानते थे अर्थी आने वाले शनिचर यानी वारी के 23 तारीख देखने का मौका अंतिम दर्शन का मौका रहेगा दिन में 12:30 से 1:30 बजे तक वैखनाजी पर 2:00 वैखनाजी पर दाह क्रिया की जाएगी तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है सूरीनाम और नीदरलैंड से 3 भाई और 6 बहन बादल सौख के साथ ये सूचना देते हैं बीफे यानी वारी के 7 तारीख 65 साल के उम्र में 3 भाई और 6 बहन बादल के भाई श्रीमती बेया द्वारका के पति आरती प्रकाश अमृत और किशन के पिता रीना बादल हुबलाल के ससुर
ईशान ईश्वन अमन निशानी और शायरो के आजा वैष्णवी प्रयाशी और दिया के नाना स्वर्गे श्री गोबिंद अंगना स्वर्गीय रामौती बादल के बेटा रोमिलस वैख नंबर 31 पोमोना के रहने वाले श्रीमान हीरा लाल बादल की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज्यादा हीरा के नाम से जानते थे। अर्थी आने वाले शनिचर यानी वारी के 23 तारीख देखने का मौका, अंतिम दर्शन का मौका रहेगा। सुबह में 9 से 11 बजे तक घर पर, 12 बजे पंडित जगदेव पराख मिश्र क्रेमाटोरियम में दाह क्रिया की जाएगी। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। सीधो दादी वैख नंबर 34 से विधवा लूस गंगा दीन खेमोन सौख के साथ ये सूचना देती है। मंगर यानी वारी के 19 तारीख 68 साल के उम्र में विधवा लूस गंगा दीन खेमोन के बहन राज और आना के मौसी मित्रा गंगा दीन मोहन सुरेन हर नाम के मौसिया सास काजल के नानी निशा तीशा और सुरजन के आजी वालापास्त्रात नंबर 87 ब्लूमंडल के रहने वाली विधवा केवलावती मारापेन खेमोन की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज्यादा लाल के नाम से जानते थे। अर्थी आने वाले शनिचर यानी वारी के 23 तारीख देखने का मौका, दिन में 12:30 से 1:30 बजे तक वैखनारजी पर, 2 बजे वैखनारजी पर दाह क्रिया की जाएगी। फ्लेमिंग स्ट्रात नंबर 47 से श्रीमान विष्णु दत्त शेवराज पांडे सौख के साथ ये सूचना देते हैं। शनिचर यानी वारी के 16 तारीख 44 74 साल के उम्र में श्रीमान विष्णु दत्त शेवराज पांडे श्रीमती उषा शेवराज पांडे बालदेव प्रसाद तिवारी के भतीज दीपक के भाई वर्षा शेवराज पांडे बिसुन के बरकू डॉलर को के दादा नेदरलैंड रोटरडम के रहने वाले श्रीमान शैलेंद्र दत्त शेवराज पांडे की मृत्यु हुई है। इन्हें लोग ज्यादा शाही के नाम से जानते थे। अर्थी आने वाले शनिचर यानी वारी के 23 तारीख नेदरलैंड में दाह क्रिया की जाएगी। तमाम परिवार हर एक को ये खबर दी जाती है। फ्लामिंगो स्त्रात नंबर 131 से विधवा जैन खेमोन सोख के साथ सूचना देती है। मंगर यानी वारी की 19 तारीख को 68 साल की उम्र में विधवा जैन खेमोन की बहन श्रीमान रजेश खेमोन के मौसी श्रीमती मीला खेमोन नुखाई के मौसिया सास शनील और शनाया के आजी वाला पस्त्रात नंबर 87 ब्रुमंदाओ के रहने वाली विधवा केवलावती मारापेन खेमोन की मृत्यु हुई है। इन्हें लुकलाओ के नाम से ज्यादा जानते थे। शनिचर यानी वारी की 23 तारीख अर्थी देखने का मौका, दिन में 12:30 से लेकर दिन में 1:30 बजे तक वैखनारसी पर और दिन में 2 बजे वहीं पर दाह क्रिया की जाएगी। तमाम परिवार जान पहचान वालों हर एक को खबर दी जाती है। Laat me bij de aanvang van deze uitzending alle mensen condoleren die een dierbaar hebben verloren en ik wens u veel sterkte toe in deze voor u zeer moeilijke en droevige dagen. De mensen die ziek zijn wens ik van harte beterschap toe en een spoedig herstel. En uiteraard moeten we vandaag ook alle mensen feliciteren die vandaag op deze woensdag van 20 januari hun jaardag mogen vieren. Laat me voor vandaag feliciteren de volgende mensen die jarig zijn. Ik moet voor vandaag met nadruk feliciteren mijn eigen dochter, Malika Noreen Birkan. Die is er vandaag jarig en ze is er vandaag 20 jaar geworden. Een klein meisje is een grote dame aan het worden. En ik feliciteer haar natuurlijk van harte. Het is mijn dochter en het is een lieve dochter overigens van me. Ze wordt ook mede gefeliciteerd namens haar moeder.
Audrey, haar broer Verdien, haar jongere zus Verdien. Uiteraard ook namens haar daddy, mijn meegemoeder, haar nana en nani ook nog door Ratna. En ze wordt vandaag ook gefeliciteerd door oom Albert Nabi Baks en de familie Nabi Baks. Ja, ze moet ook vandaag, zoals vele andere mensen, haar jaardag vieren in covid-tijd. En nu is er avondklok, dus er kan in niets gedaan worden. Als je iets wil doen, dan moet je overigens dat doen binnen de reguliere tijd voor de avondklok in Suriname. En dat is overigens voor alle andere mensen die vandaag jarig zijn in Suriname. Ook moet ik vandaag dan ook feliciteren. Ook een andere Malika, Malika Shisher, die is er ook vandaag jarig. Renuka Ramdien moet ik ook van harte feliciteren met nadruk. Met haar jaardag voor vandaag. Michael Watson is er vandaag ook jarig. En Ben Yankee, woonachtig in Nederland. Rotterdam, Nederland, is er ook vandaag jarig. Mocht u vandaag ook uw jaardag vieren, binnen COVID-regels, binnen de COVID-normen, binnen uw eigen kringen, op uw eigen manier, wens ik u alsnog een zeer plezierige avond toe. En als u uw naam toevallig niet hebt gehoord en u bent jarig, dan zult u denken, ja, maar waarom heeft hij mijn naam niet genoemd? Is omdat ik het gewoon even niet weet. Maar ik feliciteer u ook daarom bij deze. Voor donderdag 21 januari mag de volgende persoon zijn jaardag gaan vieren. Dat is de heer Alisgar Nieuw-Chomwala. Als je dit soort namen hoort, dan weet je sowieso dat het geen originele Surinaamse naam is. Dit is een vriend van me, woonachtig in India. Hij mag zijn jaardag morgen gaan vieren. Hij woont in Mumbai, India. So wishing you a happy birthday for tomorrow. Vrijdag 22 januari mag mijn grote mattie Erik Karatjit Singh zijn jaardag gaan voorbereiden. Jammer genoeg, Erik. Een hele mooie dag, goede voorbereiding. We kunnen er geen feestje omheen bouwen, hè? COVID-tijd. Maar maak er toch een leuke dag van vrijdag 22 januari. Overigens alle andere mensen die hun jaardag moeten gaan voorbereiden voor de komende dagen. Een goede voorbereiding naar jullie jaardag toe. Uiteraard is het heel sneu voor mensen die dachten van ja, ik wil toch iets gaan vieren. En ja, het zijn toch echt van die gelukkige momenten en die gelukkige dagen die je toch niet wil voorbij laten gaan. Maar het kan gewoon even niet. Er zijn COVID-regels, er zijn COVID-protocollen. En de mensen, zover je mensen hebt, moeten zich toch ook wel aan de regels houden. Het leven is niet meer als normaal. Het is niet meer als pakweg een jaar geleden. Men zegt het is het nieuw normaal. Ik weet niet of het nieuw normaal is. Ik denk dat we het nog kunnen gaan noemen het normaal zijn. En het oude moeten we gaan noemen het oude normaal. Maar goed, is hoe je er naartoe kijkt. Dit is Kala Jorkala. Laat me u vandaag ook de olieprijzen doorgeven. De internationale olieprijzen voor een vat gaat $53.24. De goudprijs noteert $1,871.15 voor een troy ounce. De euro op de dollar noteert 1,21. Met andere woorden, voor 1 euro krijgt u 1 US dollar en 21 centen. We gaan ook direct vandaag voor u de lijn opengooien. Ik verwelkom uw maatschappelijke mening op het telefoonnummer 532037. U kent de rules and regulations. U mag uw mening geven. U mag ook uw voorstellen doen. U mag ook uw opmerkingen plaatsen. Maar blijft u het heel beleefd, beschaafd houden. Vandaag was alles in het licht van de inauguratie van de Amerikaanse president Joe Biden. De hele wereld heeft er naar gekeken. Heel Suriname heeft er ook bijna naar gekeken, voor zover ze de tijd hadden om naar te kijken. Joe Biden is de 46e Amerikaanse president. En het opmerkelijke bij deze is een enorme strijd geweest tussen Biden en Donald Trump. Waarbij Donald Trump de mening was toegedaan en nog steeds de mening is toegedaan dat de verkiezing gemanipuleerd is geworden in zijn nadeel en in het voordeel van Joe Biden. Bij deze verkiezing, welke historisch de geschiedenis in zal gaan, is dat aan de vooravond van de inauguratie het Capitool werd bestormd, wat nog nooit eerder in Amerika is voorgekomen. Het zijn zaken die je vooral meer tegenkomt in landen die minder goed ontwikkeld zijn. Kom je dit soort gevallen tegen, maar niet in de Verenigde Staten van Noord-Amerika. Maar belangrijk bij deze inauguratie, die vandaag heeft plaatsgevonden, is de installatie van vicepresident Kamala Harris. Kamala Harris is de eerste donkere vrouw van en tevens de eerste Aziatische vrouw van Aziatische komaf
die gekozen is geworden tot vicepresident van de Verenigde Staten van Noord-Amerika. Ze is een crossover en het is nog nooit voorgekomen in Amerika dat een vrouw zo'n hoge ambt heeft mogen vervullen. En die ligt nu in handen van Kamala Harris. Donald Trump was bij de installatie van Joe Biden vanmorgen. Dat was vanmiddag Amerikaanse tijd. Dat was hier in Suriname rond 1:00 in de middag. Donald Trump zelf was er niet aanwezig. Hij had eerder bekendgemaakt dat hij er niet aanwezig zou zijn. Het is ook, zover men zich kan herinneren, de eerste keer dat een Amerikaanse, een outgoing president, niet aanwezig is geweest bij de inauguratie van de incoming president. Donald Trump is intussen aangekomen in Florida, waar hij op zijn privéverblijfplaats is gaan vertoeven. De vicepresident Mike Pence die was er wel aanwezig bij de inauguratie. Wereldleiders hebben de nieuwe president verwelkomd en ze kijken uit naar een heel goede samenwerking met hem. Zo ook de Surinaamse regering en ook zo de minister van Buitenlandse Zaken Albert Radin heeft te kennen gegeven dat hij ook uitkijkt naar een heel goede samenwerking met de nieuwe Amerikaanse regering. Dat is wat er gebeurde vandaag in de wereld. De wereld heeft zich bezig gehouden met Joe Biden. Joe Biden heeft intussen een aantal een aantal zaken afgekondigd waarbij hij heeft gezegd dat hij dat direct terugtrekt. Het waren maatregelen die Trump had genomen en hij heeft een aantal van die maatregelen ingetrokken en is onder andere weer toegetreden tot het Parijs Klimaatakkoord. Hij is ook toegetreden tot de World Health Organization, de WHO, waarvan Donald Trump de mening was toegedaan dat de wereldorganisatie, de WHO, een slechte zaak had gedaan. En hij is daardoor ook toegetreden. Overigens heeft hij het congres gevraagd voor 1,9 triljoen Amerikaanse dollar, een stimulerende financieel pakket, om de economie weer een boost te geven. En ook heeft hij toegezegd dat hij binnen 100 dagen 100 miljoen mensen in Amerika zal laten vaccineren. U weet dat het vaccineringsprogramma in Amerika, dat wordt uitgevoerd van die kant in de startfase, is mislukt. Op de een of andere manier gaat alles verkeerd met de distributie, komt niet op tijd aan, komt niet op de juiste plaats aan. En hij heeft dan direct gezegd, hij gaat ervoor zorgen dat binnen 100 dagen 100 miljoen Amerikanen worden gevaccineerd. Direct bij het aantreden van Joe Biden vandaag heeft China sancties afgekondigd. China heeft geen sancties afgekondigd tegen de nieuwe regering Biden, maar eerder tegen de minister van Buitenlandse Zaken van Amerika, de Secretary of State Mike Pompeo. Die sancties zijn afgekondigd tegen Mike Pompeo en 28 andere leden van Donald Trump's kabinet. En dit heeft China gedaan vanwege het schenden van China's soevereiniteit. En ze zijn de mening toegedaan dat deze leden, waarvan er een sanctie voor is afgekondigd door China, een anti-China beleid hebben gevoerd de afgelopen periode. En wat houdt onder andere die sanctie in? Die sanctie houdt onder andere in dat ze China, het vasteland, niet mogen binnentreden. Ze mogen ook Hongkong en Macau niet binnentreden. Het is ook bekend dat door COVID-19 de minister van Buitenlandse Zaken van Zimbabwe is te overlijden. Komend overlijden aan COVID-19. Zimbabwe heeft intussen 825 doden, 29.000 besmettingen. En de helft alleen van de toename van de besmettingen is begonnen na het nieuwjaar in Zimbabwe. In ons eigen land heeft men bekendgemaakt dat wij een Suriname COVID-fonds krijgen. De regering, met als trekker daar in de minister van Volksgezondheid, Amara Madin, heeft gepraat met het bedrijfsleven. En het bedrijfsleven heeft toegezegd, onder andere de grotere ondernemingen als de goudmaatschappijen, de verzekeringsmaatschappijen, dat ze zullen eraan meewerken om een fonds tot stand te brengen voor de aanschaf van de COVID-19-vaccins. U weet dat de huidige regering onder president Santokki voor 20% van deze samenleving reeds een aanbetaling heeft gedaan. Maar deze 20% is natuurlijk niet genoeg voor onze samenleving. Uiteindelijk gaat iedereen gevaccineerd moeten worden, uiteindelijk. En daardoor is een tekort. Dus het bedrijfsleven gaat inkomen met wat zij zeggen, een fonds, dat betekent een fonds met geld, dat is geld, om mogelijk nog meer van die vaccins aan te schaffen voor de Surinaamse samenleving.
Ook is intussen bekend dat kinderen tussen 0 en 18 jaar vooralsnog niet ingeënt zullen worden. En een van de redenen daarvoor is omdat bij de testing van deze vaccin, onder andere van Pfizer, dat het niet getest is geworden op kinderen tussen 0 en 18 jaar. Dus die zullen vooralsnog niet gevaccineerd worden. Ook is bekendgemaakt dat de regering zal kiezen alleen voor vaccins goedgekeurd door de World Health Organization. De regering heeft daartoe het besluit genomen dat er meerdere vaccins zijn in de wereld die zijn uitgekomen. Rusland heeft er één, India heeft er, de Britten hebben er, de Amerikanen hebben er, de Russen hebben er ook één. Maar men heeft een besluit genomen om te zeggen nee, wij gaan vooralsnog alleen kiezen uit die vaccins die zijn goedgekeurd door de WHO. Dit is Rachid Pierkans Kal Ajor Kal. We doen het live vanuit Paramaribo, Suriname. De KLM, de Nederlandse regering, heeft besloten dat er een vliegverbod komt die ingaat op 23 januari. Wat betekent dat onder andere in? KLM heeft dan besloten om geen lange vluchten meer uit te voeren. En ze zullen dan vooralsnog geen vluchten op Zuid-Amerika uitvoeren. En dat betekent inclusief Suriname. Vooralsnog deden ze ook al geen vluchten naar Engeland. En ze deden ook al geen vluchten naar Zuid-Afrika. Vanwege de Britse variant en vanwege de Zuid-Afrikaanse variant van COVID. Wel heeft men ook gezegd dat de reden waarom KLM doet het onder andere omdat ze ook hun personeel willen beschermen bij die lange vluchten. Die 8 uur durende vluchten en langer, moeten hun personeelsleden, hun bemanning, hun crew, moet dan een paar dagen in het desbetreffende land blijven om dan weer op een andere vlucht terug te gaan naar hun huisbestemming op Schiphol. En ze willen daardoor ook hun eigen crew gaan beschermen. Wat dit gaat inhouden voor de SLM. De SLM heeft kennis genomen, zeggen ze, van de melding van de KLM. De SLM is aan het beraden hoe ze met deze nieuwe maatregel zullen uitgaan. Dat zijn aangescherpte reismaatregelen door Nederland. Nederland gaat men ook nog het besluit nemen. Het is vooralsnog niet besloten, omdat de Tweede Kamer dat moet goed gaan keuren. Overigens moet er ook een wetsaanpassing komen dat men wenst dat de mensen die Nederland binnenkomen, dat ze ook 10 dagen in quarantaine moeten gaan. Het is nog niet in operatie. Men gaat dit besluit nemen wanneer men deze quarantainefaciliteiten ook al heeft ingericht. En ook al wanneer de nodige wetsaanpassingen daartoe zich hebben plaatsgevonden. Men heeft ook medegedeeld dat wat het vliegverbod aangaat, dat ook voor mensen uit Suriname geldt, er geen uitzondering gemaakt zal worden voor mensen uit Nederland, zogenaamde Nederlanders die in Suriname vertoeven. Dus het vliegverbod geldt ook voor hun. Ook in Nederland is men voornemens een avondklok in te stellen. En dat moet nog goedgekeurd worden door de Nederlandse Tweede Kamer. Dat is het Nederlandse parlement. Men wil daarvoor een avondklok gaan instellen van 8:30 s'avonds tot 4:30 in de ochtend. Mocht de Nederlandse Tweede Kamer het besluit gaan nemen, dan gaat dat mogelijk zaterdag of zondag ingaan. Expert in Nederland waarschuwen zelf dat er een derde golf van COVID-19 opkomst is in Nederland. Er zijn ook andere maatregelen genomen, onder andere voor begrafenissen, waar voorheen er 100 mensen aanwezig mochten zijn. Die wordt teruggebracht naar 50 personen. Dit is Rachid Pierkans Kal Ajor Kal. Wat COVID-19 aangaat, heeft men een onderzoek gedaan en een studie heeft laten zien dat 76% van COVID-19 patiënten langdurige symptomen hebben. En deze symptomen zijn vermoeidheid en spierslapte, pijn of ongemak, slaapproblemen, angst of depressie, kleinere afstanden lopen, haarverlies, smaakstoornis, hartkloppingen, gewrichtspijnen en gebrek aan eetlust. En dat heeft men onderzocht. En deze studie zegt dat 76% van COVID-19 patiënten deze langdurige symptomen van overhouden. We doen het live vanuit Paramaribo, Suriname. We hebben intussen de telefoonlijnen voor u open gegooid. En zover u de mening bent toegedaan dat u iets met ons wilt delen,
alleen niet met het groot publiek. En als u ook nog de mening bent toegedaan dat mensen kennis van u kunnen nemen van datgene wat u wilt zeggen, kunt u mede participeren zodat we aan kennisverrijking met ons allemaal kunnen doen in deze uitzending. Vandaag heeft Cibrano Piquet weer een protestactie uitgevoerd en hij werd ditmaal ondersteund door de voorman van de vakorganisatie van het ministerie van Openbare Werken, Mike Salons. Er waren 100 plus mensen aanwezig. Het is vreedzaam aan toegegaan. Ze hebben een petitie aangeboden aan de Nationale Assemblée en ze hebben een aantal eisen gesteld, geen verzoeken, maar eisen gesteld aan de Nationale Assemblée, KSICO, de regering. En ze hebben deze petitie aangeboden aan Marinus B., dat is de voorzitter van de Nationale Assemblée. Onder andere eisen ze dat de regering het model van de IMF terstond terugdraait. Wat ze ook nog verder vragen, dat de ambtenaren in dienst uitbetaald worden. De prijzen van de winkels moeten onmiddellijk omlaag. Verder willen ze dat de belastingschijven worden herzien en betaalbare medische zorg moet er zijn, als ook de voorziening van medicamenten. En ze willen ook nog stabilisatie van de koers hebben. De opkomst was pover. Het is niet de eerste keer dat Cibrano Piquet, al dan niet ondersteund door derden, de straat is opgegaan. En in vergelijking met zijn vorige actie kan deze actie ook toch niet tot een succes worden gerekend. En de redenen hiertoe, daarover gaan we straks ook nog later praten in Kalajorkel. Live doen we het vanuit Paramaribo, Suriname. We brengen u even naar Saudi-Arabië toe. Daar zijn de meeste executies van de wereld vinden in het land plaats. Maar deze executies zijn afgenomen vanwege het feit dat de kroonprins Mohammed bin Salman nieuwe hervorming heeft doorgevoerd. Daar in Saudi-Arabië werd je voorheen geëxecuteerd voor niet gewelddadige drugsmisdaden. Daarvoor kreeg je ook de doodstraf. Het vorig jaar waren er maar 27 executies. In vergelijking met 2019 waren dat 184. In 2018 waren dat 149. Dus het aantal executies in Saudi-Arabië, dat is afgenomen vanwege de hervormingen in het land. Goedenavond, u bent in de uitzending. Dit is Kalajorkel. Goedenavond, meneer Pirkan. Goedenavond, luisteraars en kijkers. Ja, goedenavond. Gaat u gang. Meneer Pirkan, aangezien we in een deplorabele toestand zitten wat financiën aangaat, is het niet mogelijk dat we die multinational aanspreken om zo'n beetje, om hulp zo'n beetje te helpen, wat financiën aangaat, meneer Pirkan, om onze financiën weer op orde te stellen? Desnoods deels, meneer Pirkan. Is het mogelijk her te onderhandelen? En meneer Pirkan, is het gebruikelijk ook dat we ook buitenlandse adviseurs nemen aan, laten we zeggen, tegen multinationals op te treden, meneer Pirkan? Want het is gebleken dat we bakzeil halen wanneer wij zelf zo'n beetje in die organisatie zitten om te onderhandelen met multinationals, meneer Pirkan. Is het niet raadzaam zo'n beetje buitenlandse krachten zo'n beetje ons bij te staan? Want het blijkt dat we niet zo optimaal een onderhandelingstechniek hebben, meneer Pirkan, om met multinationals te onderhandelen, meneer Pirkan. En mijn tweede punt, meneer Pirkan. Kunt u ons uitleggen waar de IMF zo'n beetje in zo'n programma dat nu aanstaande is, zo'n beetje geslaagd in de wereld, meneer Pirkan? Is er een voorbeeld van waar de IMF zo'n beetje succesvol gehandhaafd is, meneer Pirkan? Dat zijn mijn zorgpunten, meneer Pirkan. Oké, dank u wel. Laten we even beginnen bij het eerste wat u aankaarten of de regering geen internationale experts moet bijhalen wanneer het gaat om moeilijke internationale onderhandelingen, voornamelijk met multinationals en ook al nog met financieringsinstellingen. Het gaat niet alleen om multinationals. De regering heeft dat onder andere al gedaan. Ze hebben het bureau Lazard ingehuurd om voor hun met de grootste schuldeisers, de Oppenheimer-schulden, die leningen die zijn gesloten tegen moordende rente, om die her te onderhandelen
met deze schuldeisers. En de eerste gesprekken hebben tot stand gebracht vooralsnog dat die schulden voorlopig zijn geparkeerd tot april. En in die fase van het parkeren onderhandelt men door om na te gaan van hoe kunnen wij jullie schulden gaan aflossen. En daarvoor hebben ze het bureau ingehuurd. En Lazard is een van de bekende internationale. Er zijn meerdere bureaus als Lazard in de wereld. Maar Lazard behoort tot een van de beste. Maar uiteraard wanneer je dit soort grote bureaus die onderhandelingstechnieken kennen met grote schuldeisers, hebben deze bureaus ook een prijskaartje. Want het zijn geen goedkope mensen. Maar als je de prijs kan betalen en ervoor zegt van oké, je kan die doelstelling halen die ik wens, dan is het wel besteed geld. Dus ze zijn bezig ermee, want we betalen nu enorm veel. Op iedere, voor het gemak, om het heel gemakkelijk aan u te vertellen, voor iedere Amerikaanse dollar die wij verdienen, betalen wij 80 cent aan die schulden. Dat betekent, als wij 20 cent overhouden, dan kan je nagaan dat een regering bijna niets kan doen. En zo'n regering zit letterlijk en figuurlijk aan een ketting. Aan een ketting vastgebonden. Los van dat er schulden zijn bij Oppenheimer, dat zijn de twee grootste schulden, zijn er in totaal 137 andere schulden gemaakt. En die andere schulden zijn gemaakt bij multilaterale instellingen. Ze zijn gemaakt bij bevriende naties, schulden gemaakt bij India, schulden gemaakt bij China. In totaal zit er een pakket van 137 andere schulden die deze regering heeft overgenomen. Maar de grootste schulden, die zijn van Oppenheimer. Dus men is bezig, maar je gaat met deze schuldeisers zodanig moeten onderhandelen dat je tegen die mensen kan zeggen, hey, luister jongens, we hebben geen geld, we gaan je even niet kunnen betalen, maar een optie, ik geef je maar een mogelijkheid, is dat het gebeurt. Ik zeg, kijk, schuif je schulden voor ons op, ja, en we betalen je later en we geven je misschien een dubbeltje meer. Dat kan één model zijn. Een tweede model, dat je die mensen kan zeggen, kijk, de rente die je ons hebt gevraagd, je weet dat het woekerrente is. Het zegt je normale rente van 12,5% en 9,5%. Als je nagaat dat de wereld van vandaag bijna geen rente geeft. Als je je geld wil gaan brengen naar een bankinstelling, een internationale bankinstelling, en zeggen, hey, krijg ik rente ervoor? De rentemarges zijn bijna 0,0%, zijn bijna niets. De langlopende beleggingen die je kan doen op de wereld levert bijna ook niets op. Dus als iemand jou toen, en toen, ik heb het toen ook al gezegd, toen die Oppenheimer-lening kwam en iedereen in vreugde was, heb ik toen al gezegd, dit zijn moordende rente, het zijn geen gangbare rente. Maar die regering heeft toen die deal gesloten. En als je eenmaal een contract hebt, dan kan je niet zomaar eruit treden. Want als je als land niet betaalt, kom je op de lijst van paria-staten. En wat betekent dat? Als je op de blacklist komt van landen, willen grote ondernemingen, serieuze investeerders, daar praat ik niet over hosselaars, maar serieuze investeerders, willen gewoon niet meer naar je land komen. Wat je dan ook gaat krijgen, is dat andere landen je ook niet meer met je gaan werken om te zeggen van we kunnen deze landen Suriname gaan ondersteunen in een andere vorm van financiële steun. Multilaterale organisaties, die gaan ook niet meer met je. Je wordt geïsoleerd. Dus je kan dat niet doen. En vooral als een klein land waarbij we geen veerkracht hebben internationaal, we hebben bijna geen veerkracht internationaal, kan je die grap niet uithalen. We zijn geen Amerika, we zijn geen Argentinië, we zijn geen India. We hebben die veerkracht niet om te zeggen, we kunnen eventueel power uitstralen, we kunnen macht uitstralen. Dat lukt even niet. Maar men is daarmee wel bezig. Wat het IMF aangaat, het Internationaal Monetair Fonds, u kunt dat googlen als u tijd hebt en als u zin in heeft. Het Internationaal Monetair Fonds werd opgericht na de Tweede Wereldoorlog. Na de Tweede Wereldoorlog, toen de verwoesting plaatsvond van Europa en grote delen van Zuidoost-Azië ook, zijn toen de geallieerden, dat zijn de overwinnaars van de Tweede Wereldoorlog, bij elkaar gekomen. En ze hebben toen opgericht het Internationaal Monetair Fonds. En ze hebben toen tegelijkertijd ook opgericht de Wereldbank. Er zijn twee instituten opgericht. De afspraak die de overwinnaars hebben gemaakt,
En dat is een onderlinge afspraak. En dat krijg je altijd als je een oorlog wint. Dan ga jij bepalen wat er gaat gebeuren. Dat was toen na de Tweede Wereldoorlog rond 1945, 1950. Rond die periode. En die afspraak die er zijn gemaakt is dat de president van de World Bank altijd een Amerikaan moet zijn. Dat moet iemand van, dat gaat de United States of America voordragen. En het IMF, dat mag de Europese, dat mogen de Europese landen voordragen. Daarom ga je zien, de president of IMF is altijd een Europeaan. En de president van de Wereldbank is altijd een Amerikaan. Oké. Wat is IMF? IMF is een organisatie die, waarvan wij ook lid zijn, by the way. We zijn lid van het Internationaal Monetair Fonds, hou dat ook vast. We zijn contribuerend lid, al betalen we 2 cent. We zijn contribuerend lid. Maar de grote landen die geld zetten in het IMF, dat zijn die landen die veerkracht hebben. Dat zijn landen als Japan, Nederland, Duitsland, Engeland, Zuid-Korea, Singapore, Amerika. Deze grote gigantische landen en andere gigantische landen met veel financiële veerkracht, die stoppen geld in het fonds. En de bedoeling van het fonds is om landen die een slecht beleid hebben gevoerd, een slechte huishoudend hebben gevoerd, te helpen om terug te komen tot een normaal leven, tot een normaal land. En wij hebben slecht beleid gevoerd, geweest president Bouters heeft toch zelf gezegd. Hij heeft het zelf gezegd, terwijl hij de huisvader was. We zijn slechte huisvaders geweest. Maar ik heb het toen ook gezegd, wij zijn geen slechte huisvaders geweest. Hij is een slechte huisvader geweest. Want we zijn regelrecht naar een ramp gegaan. Dat weet u intussen. En dat merkt u ook overigens iedere dag. Dus het fonds zegt, van kijk, ik ga je helpen, maar ik heb wel spelregels. En die spelregels die ze zeggen, is eigenlijk niets anders dan hoe jij een geordend land moet draaien. Dat zeggen ze in principe. Niets meer en niets minder. Is hoe je een land netjes, beschaafd, good governance op een geordende manier moet draaien. Dat is alles wat ze zeggen. Is dat in principe wat iedere regering zou moeten doen. Maar die eisen zijn soms voor die derde wereldlanden die ze te hulp schieten en die derde wereldlanden die hun hulp vragen, zijn soms zo zwaar voor die kleine landen, omdat die kleine landen zijn al kapot, ze hebben geen geld. Die kleine landen hebben ook al slechte instituten, want je hebt rapportageplicht. Kijk, wanneer iemand je geld geeft, want het IMF gaat je geld geven, dan gaat het IMF ook zeggen, ik wil wel gerapporteerd worden wat je met mijn geld doet. En dat zou jij als normaal mens ook doen. Verplaats jezelf in die positie. Je leent iemand geld, maar je wil ook wel weten, wat ga je met dat geld doen? Je wil weten, wanneer ga je je geld terugkrijgen? Je wil ook weten, hoe ga je je geld terugkrijgen? Dus zo wil het IMF ook weten van, wat ga je nou precies ermee doen? Hoe ga je terugrapporteren aan mij? Ga je je goed gedragen en ga je aan die spelregels houden? Wat er vaak is gebeurd, en al bijna altijd is gebeurd, terwijl de eisen heel normale eisen zijn, de landen die dit soort programma's uitvoeren, dat hun overheidsinstituut zo zwak is, vaak genoeg ook zo corrupt is, ook corrupt is dat ze niet kunnen voldoen aan het uitvoeren van zo'n programma. Daarom is het vooralsnog bekend, althans bij mij bekend, dat bijna tot geen enkel land een succesvol IMF-programma heeft kunnen uitvoeren. Bijna geen enkel land, het is mij niet bekend. Pardon, dat een land het succes, omdat de eisen, wat je normaal moet doen, kunnen ze niet vertalen in verantwoording. Want je moet het kunnen vertalen in het kunnen verantwoorden. Een land die toch succesvol is geweest, 1 land, maar die had het vertikt om ik dacht dat het in de jaren 70 moet zijn geweest, om een IMF-programma uit te voeren. En het desbetreffende land heeft toen besloten, want in de jaren 70 was er een denkpatroon in de wereld dat de overheid geen bedrijven kan draaien en dat de overheid hun bedrijven moest verkopen, zo je wil, moest afstoten. En een van de landen die toen geweigerd heeft om hun bedrijven af te stoten, dat was Chili. Chili is op het Zuid-Amerikaans continent. Chili heeft de grootste kopermijnen in de wereld. En toen had je daar Pinochet aan de macht. En Pinochet heeft toen valikant geweigerd om die kopermijnen te privatiseren. Zo je wilt verkopen, zo je wilt af te stoten. Hij heeft dat geweigerd. En door die weigering van Pinochet eigenlijk, heeft wel
Chili het voordeel van overgehouden, omdat ze staatseigendommen zijn gebleven. Vandaar dat Chili bekend staat als een van de best georganiseerde landen in Zuid-Amerika. Omdat ze alle inkomsten uit die kopermijnen, die ligt bij hun. En ze hebben het voordeel eruit. Dus dat is toen gebeurd tijdens de regering Pinochet. Dan komen we misschien later, in de komende dagen komen we vaker op terug wat IMF aangaat. U bent in de uitzending, goedenavond. Oké. Die zit er even uit, die gaat er dan weer proberen. Als die graag wil inbellen, dan mag die dat altijd doen. Dus wat het IMF aangaat, is als zouden wij bij wijze van spreken zeggen, wij als land, oké, we willen... Kijk, het enige wat IMF meekomt is met een zak met geld. Oké, ze komen met 750 miljoen voor jou. Tegenover die 750 miljoen zeggen ze tegen jou, dit zijn je spelregels... Kan je daaraan houden? Jij gaat met ze onderhandelen. Je gaat met ze praten om te zeggen, kijk, je spelregels van 1 tot 10, 1 tot 5 die kunnen we handelen, 6 tot 10 die kunnen we handelen, maar op een andere vorm, op een ander termijn. Dus daar ga je met ze mee praten. Maar uiteindelijk gaan ze wel weten wat je met hun geld gaat doen. En ze willen wel weten dat je die overheid en de structuur in het land gaat herorganiseren en gaat ordenen. Dat willen ze wel weten, maar daar ga je met ze praten. Maar al zouden wij bij wijze van spreken zeggen, we willen het niet. Oké, we willen het niet. Prima. Maar toch moet je je eigen huis op orde stellen. Je gaat je eigen huis, dat nu ongeordend is, met of zonder IMF. Met of zonder IMF ga je dat moeten doen. Als je huis in elkaar is gestort en mensen komen je helpen, maar jij zegt tegen die mensen, nee, ik wil niet, ga je het toch alleen moeten doen. Want je gaat niet in een ruïne kunnen blijven en je kan niet met een ruïne doorgaan. Dus je gaat het ergens zelf moeten doen. Het enige waarmee ze komen met expertise, ze komen met eisen en ze komen met een zak geld. En ze komen met een zak geld. Dat geld dat gaat komen, als er een onderstanding wordt getroffen uiteraard, als er een onderstanding wordt getroffen, is dat dat geld in... bij de overheid gaat. Het geld gaat niet bij de staat om ambtenaren te betalen. Daar gaat het niet naartoe. Dat geld gaat in 3 jaar in 3 fasen komen. In meerdere fasen komen. Het komt niet in 1 keer. Maar het gaat naar de Centrale Bank van Suriname. Het gaat daar als divisiereserve dekking. En je weet, de Centrale Bank is broke. U kent de capriolen rond de Centrale Bank. Een governor van de Centrale Bank zit nog steeds opgesloten. Meerdere mensen rondom het schandaal zijn nog steeds opgesloten. Je kent die verhalen daaromtrent. Dus dat geld gaat niet naar die overheid. Dat geld gaat naar de centrale bank als deviesreserve. Wat gaat de centrale bank ermee doen? Ze gaan het gebruiken voor betalingsbalanssteun. En wat is betalingsbalanssteun? Betalingsbalanssteun is niets anders dan jouw importen te kunnen dekken. Met andere woorden, als mensen legaal importen doen, dan moet jij je leverancier gaan betalen. Je moet je leverancier gaan betalen. En daaruit gaan mensen betaald worden, waardoor die overheid niet uit haar eigen schrale inkomsten die betalingen hoeft te doen. Goedenavond, u bent in de uitzending. Meneer Birkan, een hele goede avond. Ik bel namelijk omtrent 2 onderwerpen. Het eerste is namelijk hier in Paramaribo, laten we een voorbeeld nemen op de hoek van de Henk Aronstraat en de Stoelmanstraat. Daar heb je altijd een zwerver die de hele dag alleen maar geld aan mensen vraagt. En het gaat niet alleen maar omtrent de hoek van de Stoelmanstraat en de Henk Aronstraat. Maar hier in Paramaribo heb je hier en daar overal zwervers. Wanneer is de staat van plan om wat te doen aan deze zwervers? Want het is irriterend dat ze geld komen vragen wanneer je in de auto bent. Of wanneer buitenlanders hier zijn. Die zwervers, het zwerversproblematiek moet opgelost worden. De staat moet een bepaalde oplossing ernaar zoeken. En 2... Daar waar de centrale markt is, heb je veel van die jongens die daar zijn. Toch, Tedemashie Waka Iwerwan Goat Sunny. Dan op een hele asociale manier gaan ze je vragen van verkoop het voor me. En als je ze kenbaar maakt, bijvoorbeeld heb ik zelf meegemaakt. Wanneer mensen hun kenbaar maken dat nee, ze verkopen niet, blijven ze dwangerig doen en dat geldbedrag gaan ze verhogen. Die jongens daar bij de centrale markt die zeuren omtrent je ring of zo aan hun moet verkopen. Die jongens moeten wat manieren geleerd worden. Dat is de enige 2 punten die ik kenbaar wilde maken. Ik hoop dat de regering een oplossing voor deze punten zoekt. Meneer Birkan, ik wens u een fijne uitzending verder. Oké, dankjewel. Dit is Rashid Pierkans, Kalaan Turkel. Het zwerversprobleem, die is er al 10 jaren.
De overheid kan deze, wat bekend staat als zwervers, kan de mensen niet oppakken en insluiten. Dat mag niet. Je mag hun niet van hun vrijheid ontnemen. Die bevoegdheid heeft die overheid niet. Wat wel kan, is je kan iemand pas insluiten wanneer een rechter verklaard heeft dat zo iemand ongeschikt is of iets klopt bij een bepaald persoon niet. Dan kan alleen via een rechterlijk bevel kan zo iemand permanent ergens ondergebracht worden en ingesloten worden. Maar vooralsnog mag een overheid dat niet doen. Maar voor de mensen die u identificeert als de zwervers, want ik zie ze ook bij de stoplichten, daarvoor is de organisatie Thuis en Daklozen. Maar het enige wat deze organisatie kan doen, en al een paar jaren doet, is deze zwervers van tijd tot tijd ophalen. En die zwervers weten ook waar de locatie is, dat ze gebaat worden. Ze worden gekleed en ze worden gevoed en daarna zijn ze weer vrij. Daarna zijn ze weer vrij. Je mag ze en je kan ze niet insluiten. Het probleem wordt steeds groter. Je ziet ze meer, je ziet ze vaker. Ze zijn soms lastig voor de automobilisten. Het is vaker voorgekomen in het verleden dat één of twee meerdere zwervers gewoon snapt op een of andere manier en ravage verricht aan voertuigen en mensen ook nog bedreigen. Dat kan je krijgen bij sommige gevallen en het is ook wel gebeurd. Je schrikt er ook wel eens plotseling van wanneer iemand tegen je ruit begint aan te tikken, want je weet dan ook niet wat gaat die tweede handeling van die persoon zijn. Is dat gewoon iemand die zegt, oké, mag ik iets hebben? En die gaat vrolijk verder fietsen, maar je weet niet of die persoon toerekenvaardbaar is dat hij een tweede handeling verricht met rare gevolgen voor jou. Dus het is een probleem om op te lossen. Je kan ze vooralsnog alleen ophalen. Je kan ze baden, je kan ze voeden, je kan ze kleden. En vooralsnog moet je ze weer vrij laten. Goedenavond, u bent in de uitzending. Goedenavond, bent u er nog? Hallo? Ja, goedenavond. U bent in de uitzending. Ja, goedenavond. Goedenavond, meneer Pirkan. Ja, goedenavond. Ik heb één vraag aan u te stellen. Buiten de politiek om en wat. Want ik zit te luisteren naar uw heldere uiteenzetting over IMF en zo. Ik heb geen politieke vraag. Ik heb een vraag die me al lang, al jaren hindert. Ja? En ik weet zeker dat ik niet ik alleen. Ja? Bestaat er een wet? Hè? Een wet die de mensen kan verbieden voor het afsteken van vuurwerk. Buiten de door de overheid gestelde tijdvak. Ja? Bestaat er een wet en waarom worden die opgetreden tegen die mensen? Mijn honden zijn helemaal getraumatiseerd. Kunt u me een richtig antwoord geven daarop? Zodat ik het ook weet. Ja, ja oké, okay, dank u wel. Er is regelgeving. De overheid stelt ieder jaar vast, en die meldingen zijn bekend, tot wanneer vuurwerk afgeschoten moet worden. Iedereen die het buiten die periode doet, zonder een expliciete toestemming ervoor, is in overtreding. Is in overtreding. De politie zou in deze moeten ingrijpen. Maar natuurlijk moet u als burger, als u er last van ondervindt en u merkt dat iemand dat doet, dan is het ook uw taak als goede burger, wat ik zeker weet dat u bent, dat u de politie verwittigt en dat de politie naar die locatie gaat en derhalve dan de nodige maatregelen treft. Dus we hoeven geen wet te maken ervoor. Het is vastgesteld wanneer het mag. Je kan bij uitzondering een toestemming voor krijgen als je dat aanvraagt. En dat is in het verleden wel gebeurd. Als er een groot immigratiespectakel is op hoogtij, feestdagen, zo tussen de Chinese immigratie, dan hebben we ook tussendoor gaan dat er vuurwerk werd afgeschoten. Maar daarvoor is er expliciete toestemming voor gegeven. Dus als iemand wenst te doen vanwege een mooi moment dat hij denkt, dan moet hij wel vergunning voor aanvragen. En mensen die dat niet hebben, zijn illegaal bezig. Dan moet u de politie waarvoor wittigen. En hopelijk kan de politie
wel met hun weinige materialen die ze hebben, want de politie heeft ook niet veel materiaal, dat ze er tijdig aanwezig kunnen zijn en derhalve de bewoners of de personen die dat hebben gedaan dan ook aan te spreken. Dit is Rashid Pierkans Kalanjorkal, is de woensdagse aflevering. We doen het live vanuit Paramaribo, Suriname. Het land Nederland, dat behoort tot een top 10 land in de wereld, een van de hoogst ontwikkelde landen, een AAA country volgens Standard & Poor en volgens Moody's. Die heeft het besluit genomen dat ze mensen uit het buitenland gaan aantrekken om hun ICT te versterken. Hoewel Nederland bekend staat voor hun goede ontwikkeling op internet, om het populair te zeggen, internet op hun ICT-gebied, staan ze er bekend om, hebben ze toch een doorberekening gemaakt. En dat moet je doen, maar daarvoor als je mensen voor hebt, om te weten dat ze achter gaan lopen vanwege het feit dat ze niet genoeg mensen hebben. Ze hebben wel capaciteit mensen, daar staan ze bekend om, maar ze hebben niet genoeg mensen om die technologie bij te benen. Ze hebben niet genoeg mensen. En daarvoor hebben ze dat besluit genomen dat ze mensen gaan aantrekken. Ook hebben ze het besluit genomen dat ze gaan investeren in die landen waar ICT-ontwikkelingen plaatsvinden. Waar je wel scholen hebt en instituten hebben, maar die hebben meer geld nodig, die hebben meer denkcapaciteit nodig. In die landen gaan ze ook investeren. En landen zoals China gaan ze doen, ze gaan het in India doen, ze gaan het in Vietnam doen, ze gaan het in Thailand doen. Maar uitzonderlijk bij deze hebben ze Suriname niet genoemd als een land waar ze zeggen, daar willen we geld in gaan zetten om die ontwikkeling te investeren in mensen. Want ze hopen door te investeren in mensen, dat ze die mensen op lang termijn ook kunnen gaan aantrekken. De Suriname is daarbij niet genoemd geworden. U bent in de uitzending, goedenavond. Goedenavond. Ja, goedenavond. Goedenavond. Ja, gaat u gang? Ik ben met de Nantongo. Ja, ja. Alle de bangi, met is pensioen toch? Met is pensioen. Niet aan de heilige weg. De man had de spiet naar overheid. Dat pas is de met is mimoniara. Try laat ik start. De maat start op pensioen. Maar me vader trafasie op. Want dat de man op dat je zegt over het niet doen net. Wat je had over het zwarte dak ligt. Ja, ik begrijp wat hoor. Oké. Dat natuurlijk. Oké, dankjewel. Oké, wat die meneer eigenlijk bedoelt te zeggen, dat de overheid volgens zijn idee de pensioenen wel op tijd stort. Die pensioenen zijn op tijd gestort. Maar wat hem opvalt is de bank waarmee hij mogelijk zaken doet, die pensioenen later uitkeert dan ze het ontvangen hebben. Dus als die overheid zegt bij wijze van spreken, de pensioenen zijn gestort op 15, dan begint de bank het pas in werking te brengen op 18 en 19. Bij wijze van spreken. Ik zeg niet dat dat gebeurt. Bij wijze van spreken. Waardoor de indruk dan ontstaat dat die overheid laat heeft gestort. En hij zegt, daardoor komt die overheid in een kwaad daglicht te staan. Die overheid heeft op tijd haar storting gedaan, maar die bank is hoogwaarschijnlijk niet in staat geweest om het systeem te incorporeren in haar uitbetalingsmodel, waardoor de mensen op tijd het krijgen. Dus dat is een opmerking die meneer heeft geplaatst. Daarover heeft hij het gehad. Dit is Kalajor Kalem. De overheid heeft gezegd dat ze de levensmiddelenimporteurs, al dan wel de gerenommeerde levensmiddelenimporteurs, dat ze die vrijstelling van invoerrechten geven. Die hebben ze al een poos gehad. Maar wat die overheid bij gaat doen met ze en zegt tegen ze, van jullie gaan van mij de centrale bank koers krijgen. En dat is een koers van 14,29 op de dollar. Het verschil zit erin dat voorheen de importeur zijn vreemde valuta moest kopen op de vrije markt, zo je wilt de zwarte markt.
En u weet dat die markt een andere prijs noteert, een zeer schommelende prijs noteert, tegen 17 of niet, dan niet hoger voor 1 dollar. Dus de overheid wil ze nu de dollar geven voor 14,29. Met de hoop, en dat is een hoop en een wens, dat daardoor de basisgoederen, men heeft het dan uitsluitend, specifiek, uitdrukkelijk, nadrukkelijk, alleen over de basisgoederen, dat zijn er 30 op een lijst. Ze hebben ook nog bijgevoegd dat meel gesubsidieerd gaat worden. En ze hebben ook nog gezegd dat melk zal gesubsidieerd worden. Dat ze hopen dat die 30 basisproducten 20% lagere notering moeten hebben dan wat het nu heeft. Dat is de bedoeling ervan, omdat ze aan een goedkopere dollarfactor komen. En doordat ze daardoor goedkoper kunnen, aan die dollar kunnen komen, moet die prijs, die 30 producten, substantieel met 20% omlaag gaan. Dat is de bedoeling wat er moet gaan gebeuren. Dus wanneer dat plaatsvindt, een van de bedrijven in Suriname heeft vorige week, in afwachting van de nieuwe regeling, hebben ze zelf hun prijzen verlaagd met 20%. Hoe moet dat in zijn werking gaan? Die overheid zegt tegen ze, jongens, ik ga je die dollar niet vooraf geven. Nee, ik ga je dat niet geven. Ik ga je het pas geven wanneer jij die goederen hebt ingeklaard via de douane. De douane heeft het voorzien van de nodige stempeltjes die erop zijn dat het product is ingeklaard. En dat je daarmee dan met je factuur aanklopt. En met jouw factuur die dan afgestempeld is geworden door de douane, je dan komt aan die 14,29. Dus in feite wat er gaat gebeuren, dat die importeur zijn tegoeden, de dollar, achteraf gaat krijgen en niet vooraf gaat krijgen. Dus het is de wens dat het met 20% gaat zakken. En hoe gaat u dat weten? U gaat dat moeten monitoren als consument. De overheid kan niet overal tegelijk zijn. Het is bijna haast onmogelijk. Als er pakweg 3000 winkels zijn die levensmiddelen verkopen, ik noem maar een ball figure, het kan rond 2800 zijn, maar pakweg 3000 die levensmiddelen verkopen, dan moet u ook helpen met die controle. Omdat, de overheid kan 3000 winkels niet controleren, is bijna haast onmogelijk. Wat ze wel kunnen doen, is in een bepaalde resorten een aantal winkels per week aandoen, per dag aandoen. Dus je doet bij wijze van spreken 10 winkels, dan heb je per week maal 10, 50 winkels gedaan en zo ga je een tourbeurt die controle doen. Dus die overheid op zichzelf is niet overal aanwezig en kan niet overal aanwezig zijn. Dus als u vindt dat er iets niet klopt, dan moet u dat doorgeven aan het ministerie van Economische Zaken, zodat ze kunnen nagaan of uw bevinding correct is. Goedenavond, u bent in de uitzending. Ja, goedenavond meneer. Ik heb een vraag. Ik wil weten wat er eigenlijk gebeurt met de verkiezingsgelden. Als de minister van Binnenlandse Zaken, Bronto, heeft gezegd dat hij al de gelden al heeft overgedragen aan de DC's. En nog steeds niet op onze rekening is. We zijn van Wanica, Zuidoost, gewerkt op bestuursdienst daarnaast politiepost Wanica. En nog steeds beschikken we ook niet over ons geld. Ik wil weten wat er precies is. We wachten te lang. Ja, ik begrijp het, mevrouw. Is goed, dank u wel. Ja, kijk, mensen hebben gewerkt tijdens de verkiezingen. De regering toen, de formale regering, want die heeft mensen aangetrokken. En die mensen gezegd van, kijk, voor jouw diensten ga ik jou betalen. En bij de overgang hebben we gezien dat er een poos was van inwenning en het wennen. En het verhaal van dat nog niet iedereen zijn geld heeft gehad. Dat is wel een treurige zaak. Het is wel een treurige zaak, want het is een goede overheid betaamt mensen te betalen voor hun diensten. Maar wat er is gebeurd met deze overheid, met deze overheid onder Santokki, dat op een gegeven moment komen ze naar binnen en ze denken van ik ga iedereen uitbetalen, maar je komt naar binnen en je ziet die kas is leeg. Die kas is leeg. Hoe ga je dan mensen kunnen betalen? Dus ze zitten er 6 maanden. Ze hebben moeten scrambelen om geld te zoeken.
en scrambelen via bezuinigingen, allerlei andere maatregelen. Maar u hebt gelijk, u moet betaald worden, dus ik heb er geen pasklaar antwoord voor u. Maar u hebt er recht op en waarop u recht op, ja, daarvoor moet u geld voor terug gaan krijgen. En u moet het op tijd krijgen. En nu krijgt u het vrij laat, hè. Want wat er ook nog gaat gebeuren, wat u krijgt is een geërodeerde SRD. Want had u die SRD gehad toen die SRD was op een koers van 7,80 en u krijgt nu die SRD op een koers van 14,29, betekent dat u een halve SRD krijgt. U krijgt een geërodeerde SRD door te laten betaling, niet door uw schuld. Het aantal personen dat besmet is geraakt met het COVID-19-virus bedraagt de woensdag 74, aldus de woensdagavond rond 8:30 bijgewerkte officiële COVID-19-website. 58 patiënten zijn woensdag genezen verklaard. Het totaal aantal actieve gevallen bedraagt nu 689. 839 personen, niet positief getest, bevinden zich nog steeds in quarantaine. Dat aantal is al zeker 2 weken onveranderd. Op de intensive care unit bedraagt het aantal patiënten 13 en 87 personen worden buiten ICU's verpleegd in de ziekenhuizen. 289 positief geteste personen bevinden zich in isolatie. Het totaal aantal positieve besmettingen sinds de aanvang van de COVID-pandemie bedraagt 7.783. Het COVID-19-coördinatieteam van het Korps Politie Suriname in samenwerking met het Directoraat Nationale Veiligheid heeft donderdag bekendgemaakt dat de herregistratieperiode voor dispensatiebrieven is afgesloten. De bestanden dispensatiebrieven zijn tot en met 31 januari geldig. Een ieder zal toegang hebben tot het dispensatiebestand op de website. Het bestand zal worden opgelood en iedereen kan voor 31 januari online nagaan of zijn of haar aanvraag is goedgekeurd. Op bedrijven of werkgevers van wie hun werknemers meerdere routes zullen moeten aandoen, wordt het beroep gedaan deze duidelijk aan te geven in het verzoek. Indien er onduidelijkheden zijn, dan kan gebeld worden met de nummers 81 33 270 en 72 38840. We hebben altijd een luisterend oor voor een ieder die een positieve bijdrage wenst te leveren en voor personen die wensen te produceren voor de ontwikkeling van het land. Personen die dus denken om tijd te verdrijven en scenario's uit te voeren voor anderen, daar heb ik geen boodschap aan, zegt coalitiefractieleider Assis Kumar Gayadin aan Dagblad Suriname. Hij reageert op de petitie die activist Cibrano Piqué woensdag heeft aangeboden aan de Nationale Assemblée. Onder andere, weg met IMF, weer in dienst nemen van thuisgeparkeerde ambtenaren en uitbetalen van ambtenaren die geen salaris hebben ontvangen, staan erop. Hoewel het een democratisch recht van ieder is om bij ontevredenheid en misnoegen kenbaar te maken, vindt de VHP-topper het zeer kwalijk van Piqué dat hij mensenlevens wederom in gevaar heeft gebracht door de mensen tijdens het protest bloot te stellen aan de gevaren van COVID-19. De opkomst was niet massaal. Niet de verwachte 500 personen kwamen naar het onafhankelijkheidsplein. Ruim 100 personen trotseerden de zon om gehoor te geven aan de oproep van Cibrano Piqué. Hoewel de groep niet het volume had wat de activist verwacht had, merkt Piqué op dat hij goed is behandeld door de politie. De politie heeft mij laten inzien dat zij er niet alleen zijn om de orde te handhaven, maar ook om onze veiligheid te garanderen. Piqué was onder de indruk van de vriendelijke opstelling van de politie. De activist had een harde opstelling verwacht, maar over de getoonde houding van de sterke arm klinkt hij zeer positief. Piqué zegt niet te kunnen spreken van een geslaagde actie, maar is wel tevreden met het verloop. Melvin Bova, IPU-hoofdbestuurslid, tevens president van het IPU-forum voor jonge parlementariërs Interparlementaire Unie, heeft op de laatst gehouden virtuele 285ste vergadering op 18 en 19 januari ervoor gepleit
dat de organisatie Respect voor Democratie en Mensenrechten ook die van parlementariërs kritischer moeten bewaken. Bonfa voerde aan dat hij en het gehele Youth Forum elke actie zullen ondersteunen die de mensenrechten en in het bijzonder van jonge parlementariërs regarderen. In deze uitdagende tijden, waar onder meer rechten van burgers omwille van de volksgezondheid tijdelijk worden beperkt, dienen parlementariërs meer dan ooit erop toe te zien dat de fundamentele rechten van de mens, waaronder onderwijs, gezondheidszorg, vrije meningsuiting, recht op levensstandaard en arbeid gegarandeerd is. Voormalig vicepresident Ramdin Sarjoe, tevens erevoorzitter van de VHP, geeft tegenover Dagblad Suriname te kennen dat het beleid van de regering Santokki Brunswijk duidelijk tastbare vruchten werpt. Sarjoe stelt dat in de afgelopen 6 maanden de wereld is opengegaan voor Suriname. Sarjoe geeft ook aan dat het bijzonder is dat het Crisis- en Herstelplan 2020-2022 een Surinaamse identiteit heeft. Het is bekend in welke situatie de regering de macht heeft overgenomen. Dat hoef ik niet te herhalen. Maar de activiteiten die de regering heeft opgesteld zijn hoopgevend. Ik heb kennis genomen van het herstelplan. Ik moet zeggen dat ten eerste dit plan een Surinaamse identiteit heeft. Ten tweede, dat het moet worden gewaardeerd dat de regering de Surinaamse intelligentsia heeft gemobiliseerd om te komen tot dit plan. Daardoor heeft dit plan een Surinaamse identiteit, zegt hij. Bibi's minister Albert Ramdin heeft in gesprek met Dagblad Suriname te kennen dat de samenwerking tussen Suriname en de Verenigde Staten vervolgd zal worden met het oog op Surinaamse belangen. Gisteren is in de Verenigde Staten van Amerika Joseph Biden beëdigd tot de 46e president van de Verenigde Staten van Amerika. Ook is Kamala Harris beëdigd tot vicepresident. Met de inauguratie van de nieuwe Amerikaanse president komt er nieuw leiderschap. De verwachtingen aan de Surinaamse kant zijn niets anders dat wij de goede relaties die wij hebben opgebouwd in de afgelopen maanden zullen voortzetten, aldus minister Ramdin. Het ministerie van Defensie maakt zich sterk voor de psychosociale begeleiding van militairen. Ook militairen hebben te kampen met psychosociale problemen. Het afgelopen jaar hebben wij 87 meldingen gehad van huiselijk geweld. Dit zijn formele aangiftes geweest via de militaire politie. We zullen beleid maken hoe we mensen kunnen begeleiden en kennis en vaardigheden kunnen bijbrengen om met hun emoties om te gaan. Het is ook belangrijk om te weten wat de perceptie is van geweld. We gaan dit meenemen in het curriculum van alle militaire opleidingen en trainingen, aldus minister Krishna Mathura van Defensie. De Vereniging van Surinaamse Winkeliers, VSW, is content met het crisis- en herstelplan van de regering. Dit herstelplan bevat 140 projecten en maatregelen die tot en met 2023 van kracht zijn. De VSW-voorzitter, Raymond Hasnou, zegt in gesprek met Dagblad Suriname dat het plan alleen werkbaar is wanneer de input van de stakeholders ook meegenomen wordt in de uitvoering. Als de overheid die maatregelen gaat invoeren en uitvoeren zonder een samenwerking met de desbetreffende sector, dan gaat die sector kapot. We hebben onze inzichten en kunnen het beste aangeven wat er moet gebeuren in de detailhandel, waar je moet bezuinigen en wie te belasten, benadrukt Hasnou. Jazur Carwash heeft wederom donaties gedaan aan de kindertehuizen in Nikeri. Kinderhuis Gayatri en Stichting Open Poort waren voor deze keer de gelukkige ontvangers. De kinderhuizen zijn voorzien geworden van levensmiddelpakketten, mondkapjes en hand sanitizer. De heer Jayant van Jazur Carwash geeft aan dat hij deze donatie heeft gedaan omdat hij district niet uit zijn gedachten kan laten gaan. De geste is met heel veel dankbaarheid ontvangen door de kindertehuizen.